belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal. Minister van Financiën Javier Silvania heeft een brief gestuurd aan de voorzitter van het parlement. Hij wil zo snel mogelijk een spoedvergadering over het wetsvoorstel normering van de topinkomens. Zoals Silvania schrijft in het persbericht, zet het kabinet Pisa zich al enige tijd in voor de geleidelijke afbouw van de 12,5% korting op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren en gelijkgestelden. Maar om dat te regelen moet er wel binnenkort een statenvergadering worden georganiseerd, aldus Silvania. Tegelijkertijd geeft hij aan dat het kabinet van plan is eind juni vakantiegeld uit te betalen aan ambtenaren en gelijkgestelden. Het besluit om 3% van het vakantiegeld uit te betalen is opgenomen in de suppletoire begroting. Er is geen vergadering van de Rijksministerraad uitgeschreven voor vandaag. Er was een mogelijkheid om op 10 juni bijeen te komen, waarbij Aruba, Curaçao en Sint Maarten konden overleggen over het plan om de 12,5% korting op de arbeidsvoorwaarden in te trekken. Maar volgens onbevestigde berichten heeft Curaçao nog geen akkoord bereikt met Nederland, Aruba en Sint Maarten wel. Sinds 2013 had de Girobank problemen. In 2019 ging de bank failliet. Eind van dit jaar komt er een rapport van Deloitte Forensic over de situatie rond de Girobank. Dat heeft de directeur van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, Richard Doornbos, gisteren in het parlement gezegd. Volgens Doornbos zijn er veel afspraken gemaakt met mensen die een rekening hadden bij de Girobank. Voor bijna 99% is alles geregeld met de rekeninghouders. Nu nog de laatste 1%, aldus Doornbos. Los van het onderzoek dat Deloitte Forensic eind van dit jaar uitbrengt over de Girobank, wil het parlement dat ook de regering van Curaçao er zorg voor draagt dat alle duidelijkheid over de Girobank boven tafel komt. Daarvoor is gisteren een motie aangenomen. 15 van de 21 parlementariërs hebben die motie ondertekend. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llámanos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para sabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesora, pone o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente horta clapa servibo na momento que está comini abo. De Avalon University for Medicine op Curaçao is volledig geaccrediteerd. Dat heeft de organisatie gisteren bekendgemaakt. De accreditatie is uitgevoerd door de accreditatiecommissie van de Colleges of Medicine ACCM. In de Cariben moeten alle Universities of Medicine voor 2024 een dergelijke accreditatie hebben. Dat is nu op Curaçao gebeurd met de Avalon University en daar is de universiteit blij mee. Champagne, ballonnen en veel blije gezichten. Gisteren werden de examenkandidaten bekend en op Curaçao was er veel reden tot feest. Bij het Marnix VSBO waren bijvoorbeeld alle leerlingen geslaagd en dat is groot nieuws voor de school. In de Extra vandaag veel foto's en berichten over de geslaagden op Curaçao. Curaçao heeft gisteren met 4-0 verloren van Canada. Dat gebeurde in Vancouver. Het ging om een wedstrijd in de groepsfase van de CONCACAF Nations League. Curaçao heeft nu 3 wedstrijden in die groepsfase gespeeld. 2 daarvan zijn verloren, 1 is gewonnen. De volgende wedstrijd vindt plaats in maart 2023 en dan speelt Curaçao tegen Canada in het eigen Ergilio Hato Stadion. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.